Wel, hallo, Marius. Welkom hier naar Strukland, Manitoba. Vandaag is december de 19e, om een week gaan en dan is Weihnachten. En we gaan vandaag wel eenmaal wat proeven wat ik nog niet meer heb. Ik heb hier een hoen en een haan, wat ik zelfs opgefeit. Dan hier hebben we een gusgroepen. En dan heb ik er zo'n ding dit bij, wat een kleine feitjes heeft. En dan wil ik de haan die wil ik nu met afzalten. Ik kan zeggen dat vriend die geeft me wat vleeszout. Dat komt van Texas. So dat moet ons goed zijn. En dan wil we den gescheit afzalten. En dan den posten liggen gaan, dan wil ik een 4 merken. En dan wil ik deze groepen, deze gustengroepen. Door en Eva 4 merken. En dan moet zijn we dat wat schaffen. En er staat bij met gaskloren en am oven en de bakbouw hebben ze dit met hout. Ik laat er wat schijns maken. So, ik word het nu aanrobbelen hier met dit. Dat maakt het zeer schijn. Ik kan het wel hier proeven. Word ik dat gescheit aanrobbelen. En dan word ik dat een stunner 2 liggen laten. En daar willen we dat bakken. So, moet zijn we er wat schaffen. Ik weet hoe dat weet laten. Yes, hier zijn we weer met onze heina. Nu heb ik de heina, de haan, de hoen, zeer fan met eigenzout, met zijn vleeszout. Je kan eerst een soort vleeszout brengen. Schafft alle. En dan wat ik dan nog doe, is, dan doe ik die nog met de olive oil. Met aceite de olivo. Ja, neem beetje aanrobbelen. Dat een klein beetje schmutzig zijn. Want olive oil, die kan mij een het verdrijven. So, want bijna wordt er nur heet worden, dan wordt het niet voedselig verbrannt. Maar ja, nu wil ik het hier laten posten, zo dit zetten. En dan waar we gewoon 4 merken en dan waar we dat te 4 brengen. En deze groepen, dat ik al zie, du hast een zeef, wat du een kleine feitjes heeft. Dan denk du een klein stukje water naar juiten, en dan leg ik de heina hier op. En dan waar we middag merken. Dankzij. Oké, nu hebben we den hoen hier posten liggen gehad. Met al dat zout wat we er gaan wat die steeds aanrobbelen. En nu wil ik nemen, dan door vielleicht een 3/4 kuffel, oder 1 kuffel vol water nemen. De wingen. En dan wil we den toedaken. Dat is stout. En ik heb hier nog 4 gemerkt, zo 104 schrijders, daar willen we den door op een 4 opzetten. Maar zijn we dat van der dat? Dankzij. Oké. De klok is hier nu 10:02. En Strukland, Manitoba. We gaan het 4 in zo fijn, ik en halt. Daar hebben we den groepen met de heina doornemen. Oh ja, dat wordt wel zeer fijn dan. En dan, nu hebben we, dat stek een stunner zo kerken laten. Dan worden we nog wat eetzakken maken. En dan hebben we eetzakken en schmoonvaart en hoensbroden. Ja, ik dacht ik would vanavond wat anders proeven, maar dit is mijn barbecue. Zo goed de winterbroek ik den. Zo zeer fan. Dat den heb ik mooi gemerkt. En heb ik al veel gebruikt. Ganz iets leicht met telen, blijft de herten met alle beren. En ja, dan worden we nu de deur en toe merken. Zoals het staat. Nou, we zullen het helemaal niet schaffen, maar dat is eenmaal oorlog. Ja, nu hebben we er toe. Hier kunnen we dan de hert afstellen, dat we dan wel. En daar is hier dan de klok. Dat wil niet rots niet sehr gut schaffen, aber der will vielleicht mal rein zu merken. Aber hier ist noch eine, was man sagen, bei Emma haben. Na, wir haben sehen, wird es um eine Stunde. Dankeschön. Ja, wir lassen das alle unter Kontrolle. Wir haben den Gruppen mit uns Hundsbruden durch. Hier haben wir 4. Und wir sitzen das sehr fein. Ja, nun, ich glaube, von der wo sehr scheint ungas haben. Ja. Dankeschön. Well, wir haben uns unsere Heiner hier nu gehad. Nu kijkt mal der. Ich wil mir hier mal ein bisschen eine Gaffel nehmen. Und
Ich habe die hier in die 3 Stunden am Vieh gebackt. Da kann ich sein, die Knacken, die stark da nur wie fair. Und dort ist bloß so fein gut. Oh, aber kick mal das. Oh, aber jo. Nu waren wir 3 Taudaken. Und ich dachte, ich für mich hungert von der ein bisschen Kiel gewesen. So, ich habe wieder hier nu am Kerken. Und nu will ich hier mit Nudeln kerken. Was Nudeln und Schmonfett. Dat is voor mij van die een beetje honger uit. Zo. Ja. Correct start. Ja. En dan van daar hebben we Kieltje en hondsbroden. Nu weer van daar niet naar iets gaan. Zo. Nu willen we dit hier goed kerken. En dan hier hebben we Schmonfett, wat we laatst hadden gemerkt. Weet je wat Schmonfett gemerkt had? Wat we rot abwarmen. En dan hier hebben we nog peperschoten. En dan willen we ovenkast gaan. Zeer dankzij. Maar ik laat het half mee gelegd. Dankzij. Oké, nu is het ongastijd. Hier hebben we nudelen gekerkt. Een beetje stieltje. En dan hier hebben we ons hondsbroden. Nu kijk mal dat. Die is zo goed. Die knacken, die wil de meest krijg uitrutschen. Nu kijk mal dat bakvlees. Dat is zo goed, dat de knacken gaat bloß groot zo uit. We hebben het 3 Stunden gebakt en dat is een gusgroepen. Op 4. En dan hier hebben we dan een schijf met chili en gebrodene tortillas. Jo, ik weet het. Dat is van der beetje anders zo wat we gewend zijn. Daar zijn de eierlei de peperschoten. En daar hebben we ons wat eieren geschapt. En nu werden we ons hier een grote schieferij maken en daar werden we onkasseren. Maar bij mij laten die hondsbroden. Den zit het zeer smak. En hier met de kieltje. En dan hier is de schmonfett. Ik heb jullie gewezen waar schmonfett met gemerkt. En daar willen we eten. Dankzij. Oké. Hier hebben we nu ons een schieferij gemerkt. Dat is een fijne vater hondschinken. Dat is een keeltje. Nu wil ik je wijzen. Nu wil ik dat schmonfett hier even juiten. Ik leg een deel schmonfett. We worden nächste week nächstes jaar wel proeven. Weg te verleren, maar nu krijgen we zeer schijn eten. En daar zijn de gebrodene tortillas en met peperschoten. En nu werden we eten. Zeer dankzij. Oké, daar werden we dit maar alles hebben gemaakt. Dat is alles fijn uitgekomen. Ik heb hier groene peper. Ik leg alles er nog met groene peper te bezorgen. Te beschermen. En dan hier heb ik groene zout. Ik leg alles met groene zout ook. Zo is dit. En daar wil ik maar zijn. Maar dan wil ik nog zijn. We willen dankbaar zijn. We zijn God dankbaar dat we ons wat kan zout eten. God ons gezegend heeft. En nu willen we zijn wat het smaakt. Dankzij. Willen we zijn. Schmonfett en nudelen en dan hier een paar peperschoten bij. En een klein beetje vlees. Een beetje start. Een beetje chips. Een beetje gebrodene tortillas. Oh. Als je dan Coca-Cola of Pepsi, of van jou drinkt we water. Waar ik weet staan. Oh, maar dat mag zijn, oh, maar dat mag zijn. Kijk maar daar. En de peperzouten, oh, maar jammer. Ik weet zijn. Merk dat ook, dat mag zijn. Dankzij. Sprokland, Manitoba.